Thea Mona uit Sint-Oederode is een bijzondere studente. En dat is ze. Want Thea is 62 jaar, nu geslaagd voor de opleiding optiek niveau 4... en door het Summer College nu voorgedragen voor de landelijke prijs Beste Optiekstudenten 2021. En daar is ze net zo verbaasd als trots op. Dat is schrikken. Dat is echt schrikken. Ja. Ja, ik denk al dat het een beetje met de leeftijd te maken heeft, maar ik denk... Ik leerde wel van, je kunt het gewoon doen als je het wilt doen. Het is gewoon heel leuk om te doen. Aan het studeren, hè? Aan het studeren vind ik dus nog steeds een hele leuke... En dat is een opleiding die eigenlijk 3 jaar duurt en nu heeft het in 2 jaar gedaan. Ik heb het in 2 jaar gedaan. Ik heb iemand op school, een soort buddy gekregen, per ongeluk. Die zei, ik wil het eigenlijk versneld doen. Ik zei, nou, dat lijkt me wel interessant. Dat denk ik wel dat ik dat wil. En die heeft meteen gezegd, als we dan zo en zo aanpakken, we doen deze week dit, volgende week dat, dan vraag ik een proeftoets, dan... En dat liep als een trein. Dat ging super. Nou, dat is natuurlijk 1 voordeel. U bent eigenlijk groot geworden met optiek, hè? Ja, dat klopt. Vertel eens. Mijn vader had een optiekzaak. Samen met mijn moeder deed het drogisterijgedeelte. Moeder heeft het heel lang doorgezet na mijn vaders dood in 1965 al. Dat was ook hier in Rooi, hè? In Rooi, op de markt, ja. Markt Kerkplein. Daarna heeft mijn broer heeft de optiek overgenomen en is voor zichzelf eigenlijk begonnen hier een paar deuren verderop. Helaas, maar 2 jaar is hij gestorven. Mijn moeder heeft de zaak verkocht en ik ben wel in het vak gebleven. In een fabriek waar ze brillen glazen maken. Ja. En toen ben u bij uw dochters gaan werken. Hoe is dat werk dus in de zaak van je dochters? Fantastisch. En wanneer gaat moeder met pensioen? Nee. Nee, zolang ze hem hier willen hebben. En zolang ze het zelf leuk vindt natuurlijk. Maar dat kan nog heel lang duren, ja. Jetty, hoe lang mag je moeder nog blijven? Zolang als dat ze wil. Ja, het is heel fijn om met haar samen te werken. Heel vertrouwd. En ze weet van de hoed en de rand. En of het nou voor in de winkel is of achter op de werkplaats. Het is heel fijn om haar hier als kracht te hebben. En dadelijk als volledige kracht. Ja.